Welkom bij deze week, maar de meest opvallende reportages van de Oranje Wieken bij Omroep Friesland. En dit ben je uit de onderwerpen. Helte Frieske basiskwaan mogelijk dicht. Nij theaterzelskip komt maar stik oer pesten. En hin maar piekenvel. Aast de sport en de cultuur, maar nou eerst het nijs van deze week. Het personeel van krantenuitjouwer NDC is van een beetje bijpraat over de oername troch FB Oranjewoud, Gementjen Dree en ING. Ze ben blied met de nieuwe eigenaar, maar er is grote zorg over de werkgelegenheid. De komende 3 maanden wordt de toekomst van het mediabedrijf uitstippelen. Inzet wordt het behoud van de Ljouwerte kranten en het Dagblad van het Noorden. Zo kreeg het personeel vanmiddag te jaren in het Fries Congrescentrum in Drachten. Wat ik verwacht is eigenlijk een grote lijn, een stukje duidelijkheid, maar alle details nog net. Het wordt wel een reorganisatie en het zal baan kosten, dat weten we eigenlijk alle jaren wel. Nou, dat is voor mij wel duidelijk maken dat het al mensen dat er voor mij wie, dat is over een jaar een stuk lietser. Dat is voor mij wel duidelijk maken. Uw strategie is concentratie op de kranten, op de hoofdtitels, zowel in print als digitaal. En op de huis-aan-huisbladen. We moeten gewoon heel realistisch in wezen. De hoest maar de titel Oude Krant in Grijns en Drenthe in het aan te komen. En de titel Dagblad van het Noorden slacht in Friesland net aan. Dus dat is sowieso net wel. Er blijven 2 zelfstandige kranten. En maar allebei een eigen haatredacteur? Dat valt nog te besjen. Nou, ik denk dat het belangrijk is dat Oude Krant, de Dagblad van het Noorden, dat bij regionale kranten. Dat is al heel sterk. En als de mij laat, willen ze dat nog sterker. Dus nog meer aandacht en kwaliteit voor het regionale nieuws. Dat is toch waar wij het van hebben moeten. Dat is ik waar de meesten u verlezen. Hoe wie de sfeer? Wie er onrust of opluchting of een soort vragen? Nou ja, er een vorm van gelatenheid, denk ik. Ja, zwaar met natuurlijk altijd wel. Het is een rare tijd en je kan alleen maar je best doen. En als de oors beslist wordt, dan ga je zelf niet zo heel veel interesseren eigenlijk. Komt er een onderzoek naar de gang van zaken bij SC Heerenveen en het beleid van voorzitter Robert Veenstra. Een groep ontevreden sponsoren had er joord in een peteer met de Rier van Commissarissen op ontruinen. Maar had het ook wat opsmieten. Verslagjouwer Roelof de Vries zocht het uit. Van de morgen om 11:00 komen we aan bij het Abel Enstra Stadion. Deze keer net van trainer Marco van Basten, maar voor het peteer. Sponsoren willen geen commentaar aan vooral en daarom kiezen we ervoor om te spotten. Net naar spelers of leertuigen, maar naar sponsoren en commissarissen. Zoals Anna Hettinga van Arriva. En Paul Olijven van De Haan Westerhof. Maar in oor binnen er staan 7 of 8 sponsoren die meedogen onder het peteer. De Rier van Commissarissen zit dan al binnen. In zijn eigen kantoor zullen we hier links Robert Veenstra en in het midden de vastzitter van de Rier van Commissarissen, Wino de Jong. En onder de achterkant Johan Hansma, de technisch directeur. En je vreeg hier dus al, wat zei de Jong hier nou tegen Veenstra? Hansma, Veenstra en de Jong renden naar de tweede verdieping van het peteer met de sponsoren in de Arrivalage. En als de camera dan een beweging naar onderen maakt, waar joggen we daar? De erevastzitter Riemer van der Velde. Na een uren in deze ruimte komen de eersten naar boeten. Hallo meneer Heddiga, mag u wat vragen? Nee. Nee? Waarom hè? Omdat ik naar huis ga. Oké, maar wie neemt eruit hoe het peteer voor is? Maar wie neemt jou nog vreegje? Goeie. Mag jou vregen hoe het peteer voor is? Prima. Ja? Bij Belly ben ik kwijt blijven, nou even geen commentaar. Nee, waarom dat net? Nee, dat wil ik niet. Want waarom doe je hem... Opraden, doe ik niet. Wat ga je maar eens opraden? Wij hebben mij nog opraad, even geen commentaar. Dus ben ik wat hierin ervan. Waarom moet er straks geheimzinnig goed in? Ja, dat zie je binnenkort wel eens in. Ja? Ja, komt klaar. Maar is het net die dat er nou dat je een keer uit anonimiteit gaan en dat wordt net zo lang meer. Oké, wanneer verwacht je wat dan? Dan krijg je binnenkort op. Een jood, morgen, een weekend? Dankjewel. Maar waarom wilt u daar niks over zeggen? Want volgens mij, iedereen treedt niet uit die anonimiteit. Wordt het daar niet een keer tijd voor? Kom zelf naar buiten. Oké. Dank je. Alsjeblieft. De sponsoren lieten via de neert los. In kwatten dus meer nice, zo beloven ze van haar kant. Na een telefoontje met Wino de Jong van de Rier van Commissarissen wil hij us wol te woord staan. Veenstra net, de Jong wol, want ze haast het ijs een beetje opraad. Neffens de Jong, hoe het peteer, dat wie constructief.
Het is logisch, als iemand graag iets wil en de oren wil dat net, dan is de andere partij natuurlijk net blij. Dat is hier natuurlijk ook gebeurd. Maar ik heb een beroep op gediend om toch alsjeblieft bij ons te blijven, want juist in deze tijd vind ik dat we erin sluiten. De helte van alle Frieske basisscholen maar dicht. Dat adviseert het onderwijs. Scholen met minder dan 100 leerlingen, maar dan even de rier de dwarend sluiten, omdat de kwaliteit op die scholen onder de maat wijzen zo. In onze provincie zijn haast 400 basisscholen. Zo het advies van de onderwijsrie oornaam worden, dan wordt het spannend voor basisscholen de opstap in Oortjerk. Die had op het stuit 104 leerlingen en zit dus correct boven de grens van 100. Bij de Master de Vrieskwallen in Semar jouwen ze les aan 40 leerlingen. In de eigen van de onderwijsrie zo die squallen dichtmatten. En dat lot zit volle meer squallen te wachten. Voor basisscholendirecteur Id Scroll komt het nijs als een volslaine verrassing. Nou, dat is vanzelf super heftig. Want dat zo voor de situatie in uw gemeente, in het sterkste deel, betekent dat van de halve basisscholen er 8 onder die norm komen. En ik kan me dat net voorstellen. Dat squallen verdwijnen terug waarom er in de leerlingaantallen speelt al langer. In gewoon gevallen is het daar terug te duur om een squalgebouw hierin te houden. Maar het advies dat er nou leidt, betekent een keelslag voor het basisonderwijs op benamelijk het platteland. En voor Scroll is het boppen dat net reëel dat het onderwijsniveau omheen gaat, wilst er tegelijk bezuinigen wordt. Maar minder centen toch heel iets meer presteren moeten. En dat jouwt een behoorlijke druk op de scholen. De provincie vindt het advies te zwart-wit, omdat de omstandigheden per squalle verschillen. Ik hoor net van zo'n norm van 100. En ik vind net dat je het door zo'n norm hebben moet, maar je moet het hebben over vitaal onderwijs, goede scholen. Wij moeten in Friesland die discussie wel aangaan, want dat vind ik wel het belangrijke van dit advies. Wij moeten dus eigen net sluiten voor dalende leerlingenaantal, wat hebben wij te krijgen, mooi krimp. Dus wij moeten daarmee aan de slag. En dit advies houdt ik kans om met een regionaal plan te komen. En in dat regionale plan kunnen wij van maatwerk zorgen. Als we het thema ook met elkaar niet onder ogen durven te zien, dan raken scholen in een vrije val. En zijn we niet alleen die ene kleine school in een dorp kwijt, maar in de 2 andere dorpen ook. Dus de druk om nu iets te doen, op samenwerking te investeren en te kijken hoe houden we juist ook op het platteland kwalitatief sterke scholen waar ouders ook nog een keuze in kunnen maken. Ja, die urgentie is heel hoog. Nevens de onderwijsrie moet de maatregel ingaan in 2019. Het is nou aan de politiek om er een oordeel over te jan. Een aantal reportages wien dat uit het nijs van Arun Wieke. Zoek van meer nijs ekkers op je website omroepfriesland.nl. Arun Sneun water mij 2-2 league spelen tegen VVV. In de slotseconde zwaar doel topscorer Alfred Finn Bogerson voor de leaguemakker. De spits uit IJsland is op dit stuit een van maar een paar jochtpuntjes bij de club. Het huis van Alfred Finn Bogerson is injochten als dat van de meeste voetballers. Kele morren, een grote bank, maar vooral een heel grote televisie. Alleen nog een bal met het logo is het bewijs dat we hier te krijgen hebben met de topscorer van Sportclub Heerenveen. Alfred Finn Bogerson als Heerenveen de bal daar in het doelgebied weet te houden. VVV hem niet weg. En om de sfeer er wat in te brengen op deze koude snijtemidje zwartje wij van de muziek. Het is uiteindelijk carnaval. Straks na 2:00, dan gaan we met z'n allen naar beneden. Wie is daar? Hij zingt Er staat een paard in de gang bij buurvrouw Jansen. Ja, als je houdt van deze muziek, dan moet je echt dronk bent wanneer je lust uit. Alfred Finn Bogerson is dit seizoen al goed voor 16 doelpunten. Nog niet eerder scoorde hij safvolle doelpunten in 1 seizoen. En topscorer van Nederland worden is wel iets wat Finn Bogerson dwande houdt. Voor dit seizoen denk ik dat niemand had verwacht dat ik ben een van de 2 of 3 topschutters. Maar ik denk dat het heel raar is dat iemand op zijn eerste seizoen strijdt voor de topschutterstitel. Maar natuurlijk, ik ben in sport om te winnen. En elke wedstrijd en elke competitie dat ik zit in, dan wil ik winnen. En nu zit ik in een positie dat ik dicht bij de topschutter sta. En natuurlijk wil ik dat winnen. Ja, maar dan kom je thuis en dan heb je 1 keer gescoord en dan denk je van nou,
Ik sta op gelijke hoogte met Wilfried Boni. En dan kijk je op teletext en heeft hij ook weer 2 keer gescoord. Ja, dat is iets dat ik kan niet controleren. Ik ben alleen bezig met mezelf. En hij is een heel goede speler en een heel goede ploeg. En dat kan ik niet controleren. En wie is de beste spits op dit moment in de Nederlandse competitie? Wilfried Boni, denk ik. Weet je wat ik wel zou willen zijn? Weet je wel wat ik zou willen zijn? Een bloemetjesgordijn. Wat is een bloemetje? Een bloemetjesgordijn. Nou, een gordijn met bloemetjes. Ja, een gordijn met bloemetjes. Dat wil ik ook. Bloemetjesgordijn en alle dagen. Als Leeds-jonkje is Finn Bogason zijn favoriete club Manchester United. En als hij 18 jaar is, spreekt hij uit dat hij zelf echt zijn yield verdienen wil als voetballer. Finn Bogason voetbalt in Zweden bij Helsingborg en bij het Belgische Lokeren. In de simmer betaalt Heerenveen zo'n €150.000 en tekent hij een contract voor 3 jaar. Maar de aanvaller is eerlijk als hij zegt dat hij Heerenveen broekt als springplank. Mijn grootste droom is natuurlijk is om voor Manchester United te spelen. Dat is mijn club. Sinds ik was 5, 6 jaar oud en ben nog een grote fan van United. Maar als klein jongetje had jij een poster van Manchester United boven jouw bed? Ja, dat kan ik eerlijk zeggen, ja. De prestaties van Heerenveen rennen net parallel aan de prestaties van Finn Bogason. De aanvaller in de Pixels zit, bevindt zijn ploeg hem in de sportieve malaise. En als het gaat om de oorzaak van het minder presteren, verwiest ook Finn Bogason naar alle spelers die Heerenveen in de simmer verlitten na. Dat gebeurt elke jaar, dat je moet altijd een nieuw team hebben, nieuwe spelers, heel veel wisselingen en dat is lastig voor stabilisatie. Ja, want je zegt het zelf al, bij Heerenveen gaat de beste spelers gaan weg. Nou, Filip Juricic heeft al aangegeven dat hij in de zomer weggaat. Ga jij ook weg? Dat weet ik niet. Maar de beste spelers gaan weg. Ja, dat is jouw woord. Jij bent topscorer. Ja, het gaat goed, maar ja, ik ben hetzelfde als andere spelers. Als een goede club komt dat ik voel goed en ze betaalt naar Heerenveen een goede prijs, dan ga ik, als het is de juiste stap voor mij. Maar goed, als je er nou nog 15 in knalt, dan gaat Ferguson bellen. Dat hoop ik, je hebt mijn nummer nog. Hij heeft je nummer? Ja, ik hoop dat. Carnaval is morgen alweer voorbij, maar het feest bij Finn Bogason, dat gaat nog wel even terug. Dat wordt weer lachen, dat wordt een dolle Een reportage uit Boppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. En meer sport is er alle weken op radio in de sportprogramma's op Sneun en Snijn. Friesland heeft er weer een theatercelskip bij, Wig Producties. Het eerste stuk dat ze mee komen heet Snode Plannen en gaat door pesten. Hans van Buren is de schreeuwer van het stuk, maar ik de regisseur van het nieuwe celskip. Nou, dit is de vertakking. Dit zijn de plekken waar ik dus zo door geïnspireerd word om voorstellingen te maken. Ik heb de afwijking dat ik dit soort dingen altijd als decor zie. En altijd al mogelijkheden zie voor... oh, maar dit is leuk of dat is leuk. Ja, de roeg, dat lukt hij wel, hè? Ja. Jaar is het alweer dat Hans van Buren de voorstelling Dodenschip maken in de leegstaande afvalverbaningsoven in Ljouwert. In de tussentijd werken Hans met de Manus Brandingsstichting vooral sociaal-educatief. En nu maakt hij Snode Plannen, een thriller met 4 jonge vrouwen in een loods in Rieptjerk. Met zin een onheimische locatie. 4 vriendinnen worden hier hinnelokt. Stil eens. Maar toch waar. Ze verdinken elkaar.
Loost er nog altijd in de kracht van het theater? Ja. Ja. Absoluut. Ik merk wel van ook zelfs mensen die niet zo theaterminded zijn, dat ze als ze wel eens weer in het theater komen, dat ze, oh ja, maar dit is echt, dit wordt nu echt live gespeeld. En dat indruk maakt, ja. Door je neus inademen, door je mond uitademen. Goed luisteren. Da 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 da. Da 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 da. Iets hoger. Da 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 da. Die. Sander Boonstra is de nieuwe compaan van Hans. Ze kennen elkaar van Live, de afscheidsproductie van Parnas, verleden eer. Sander is cultureel ondernemer en veelt hem thuis bij Hans van Buren. Je geen warmere dag uit kunnen zoeken. Nee, helaas niet. Kom, we gaan naar binnen. Daar is het warmer, denk ik. Te jaren rjochten ze WIG-producties op. WIG staat voor Wanorde is gewoon. En dit is de eerste productie. De speelsters komen ook uit Live. En dan hoorde ik van Hans dat jullie met z'n vieren heel graag bitches wilden spelen. Ik weet het niet meer. Ik had het boek Pretty Little Liars gelezen en dat komt dan straks ook een serie op tv. En dat vond ik al zo vet, dat die meiden zoveel streken hadden gedaan en dan iemand zo kapot konden maken en al die leugens die erin zaten. Dat sfeertje, dat vind ik wel mooi. Hoe haalt hij het in zijn hoofd? Amanda. Een drogere taart kun je je niet voorstellen. Snap je dat? Dat je kan kiezen tussen Amanda of mij. En dat je dan voor haar kiest? Pestkoppen en echte kringen binnen het Tissevankes. Maar in snode plan binnen ze haar een positie net meer zeker. De problematiek van het pesten stiert maar de zelfkeersendeel van 2 jongeren weer helemaal midden in de actualiteit. Ineens wordt het heel actueel. Of nou, het is natuurlijk het is altijd al actueel geweest is, maar ineens kwam het veel in het nieuws. Ik vond het ook wel raar dat wij dan bedacht hadden dit te doen als stuk. En dat het opeens vet actueel werd, net alsof we naar aanleiding daarvan dit stuk gingen maken. Ja. Terwijl wij zelf gewoon uit onszelf vonden dat dit een belangrijk stuk was. En niet omdat nou Tim of Laura dat... Maar het helpt wel, zeg maar, in de inleving daarvan. Ik bedoel, er gebeuren hele echte dingen om je heen. En dat besef je dan weer even. Het is toch wel even steeds een klap, ook al ken je die persoon niet. Ik bedoel, het is wel iets heel erg heftigs. En ja, ik denk dat het ook wel een soort van passie heeft gegeven. Eigenlijk ook meer voor dit stuk. Iedereen heeft het altijd maar over die Tim die zichzelf van het leven heeft beroofd naar aanleiding van pesten. Laatst dat meisje in Putten dat voor een trein is gesprongen. Bij mij komt dan wel de vraag op, ja, en diegenen die dat geflikt hebben, hoe gaat het daarmee? En waarom hebben ze dat gedaan? En die achtergrond, daar gaat deze voorstelling denk ik meer over dan over het slachtoffer. Het verhaal wat hieronder ligt is het verhaal van een meisje dat heet Amanda. En dat is een meisje wat in Canada ook zelfmoord heeft gepleegd na jarenlang gepest te zijn. Ik heb Robert niet gedumpt en ik vind het vreselijk dat hij bij me weg is gegaan. Amanda had alles bewaard. Elk berichtje, elk sms'je en iedere reactie die wij op haar Facebook plaatsen. Elke klerenstreek die wij er hebben aangedaan. En ze heeft het hem allemaal laten lezen. We pakken haar terug. Ja, we pakken haar terug. Nee, snode plannen, Jen, maar we zijn geen kinderen meer. Nee, we zijn geen kinderen meer. En misschien is het nu wel zo dat iemand snode plannen met ons heeft. Het wordt niet zo neergezet van, oh, het slachtoffer is vet zielig en wij zijn echt, de bullies zijn echt gemeen. Ja, je ziet het wel, maar niet... Andere manier. Gewoon een andere manier. Het wordt niet je gezicht ingedouwd. Ik denk dat je langzaam even gaat realiseren waar je nou eigenlijk naar aan het kijken bent. Ja. En ik denk dat dat wel een interessante manier is om te doen. Maar we willen niet boodschapperig zijn in de zin van, goh, nou moeten die meiden daarvoor gestraft worden of dit of dat.
Ik denk dat mensen dat voor zichzelf moeten uitmaken als ze de voorstelling hebben gezien. Maar ze worden wel heel erg geconfronteerd met wat ze geflikt hebben in het verleden. Worden ze wel heel erg mee geconfronteerd. Amanda neemt wraak. Op grauwelige wijze. Daar! Jezus! Help dan! Help dan! Amanda! Het was een val. Iemand heeft dit voor ons uitgezet. Je zoekt naar deze week met de leukste en meest opvallende reportages van Omroep Friesland van de Oranje Wieken. Nieuws, cultuur en sport zijn ook te vinden op je mobiele apps voor telefoon en tablet. Weer vanmorgen dan rustig. Weer hartstikke relaxed, maar vanmorgen ik maar even in de piramide zitten. Dan heb ik er zakje lekker rustig. Ik ben meer bij mezelf. Ik voel ook altijd dat ik hem erg deel zet. Ik ga deze week bij mij op reis en dan op de markt of zo. En dan zet ik hem en dan stel ik hem en dan ga ik er even hier zitten en dan voel ik hoe het steert. En soms wat een liedje ook ha. En dat voel ik gewoon. Dan weet ik dat het goed steert. Maar wat voel je dan? Nou, bij mij komt een soort rust naar binnen. Dan denk ik, ja, het klopt. Nou, in wezen hoe het werkt, het is, hij bundelt kosmische energie. En dan is, dus komt als het ware een trechter van binnen naar binnen. Daar. En dan is het in je treden van ondernoor is het sterkste punt. Ze moeten wel op noorden recht wijzen. Ik zet vaak kompas hier als jongen. Ik heb zo'n kapasje. Dat is wel heel belangrijk. Dat er een beetje uit mijn dal is, want ik had thuis op de tafel gewoon, en dan had ik visite gewoon en wie de tafel een beetje verskoot. Ik ging wel aanmerken op de tafel, maar net op groen. En ik had de tomaten onder en die waren wat zuurig. Ik ken het nou, ik had ze voortgooid, ik had een naai onderlijn en die ook. En toen zei ik op een vlier wie de tafel 2 centimeter omzet. En ik ga hem bij weer omzet en toen werd het goed. Broek je het als vervanging van een koelkast, zei je? Ik heb hem altijd gebruikt als vervanger van een koelkast. Ik heb wel een koelkast, maar ik weet broek hem net. Nee, je kunt fruit eronder en de kist in de wind eronder zetten. Je kunt zoals in wezen goed kepen, windkepen kennen en dat wordt lekkerder. Wordt zachter van smaak als het erin zet. Die piramide bestaat natuurlijk al heel lang. En dan weer een Fransman, een natuurkundige, die wie in die rond door de piramide heen in Egypte, die in die Egypte. En die zei de databasen lezen. En die databasen werden alleen maar verdroegen. En dan werd er thuis naar huis gegaan, dan had hij een schaal nijmaken. En zo is in wezen het hele circus bij begonnen. Dat mensen maken en zo wat heen. Ja. Nou, ik heb bouwpakketjes, die stuur ik dan op. Of mensen nemen ze mee. Dus ik ben vrij simpel in maar te zetten. Ik ben in een goede hoeken zeggen. En maar ze wel even een winkelhekker omheen halen of zo in bepaalde hoeken zetten. En even tijd nemen. En ik ga hier die ga ik daar staan. IJs is te simpel. Heel veel mensen vinden het te simpel. Die willen het net leeuwen omdat het schijnbaar moeilijk wezen moet om wat te bereiken. Maar denken heel veel mensen dat dingen moeilijk wezen moeten om dingen te begrijpen. Om dingen warmer te krijgen. Maar dat is net altijd zo. Maar het is wel iets heel mysterieus, hè? Ja, het ding die is net zinkist en die is net pakkenkist en die is net direct bewijskist. Ik ben mysterieus, ja. Maar ik heb vaak dan, als er niet zitten haast, dan, als direct net veel vaak achterna wordt. Of door de ijs. En sommige dingen, dan valt je niet eens op, ik had daar net meer last van. Want dat viert samen, als daar last van had, dat is oerd. Dus ik ging gewoon zitten, ja? Ja, ik kan gewoon zitten hier. Ja, voeten op de grond. Ja? Je armen zo van leuning, een beetje gewoon lekker ontspannen. En ik zeg ook wat die mensen dat de man en de vrouw binnen, die vrouw gaat erin zitten. Dan zeg ik, het is net helemaal vrij bij jou, die vrouw erin zit. Want ze kennen als ze meer haarzelf worden. En dan zou ze misschien dingen niet zoals het net zei. Dus dan wordt ze wat puurder van. Het is vaak even wennen. Ik vind het moeilijk om je nou helemaal oer te gaan.
Want je moet samen met de neus opstaan. En heel veel mensen die leven in een rol. Die zijn zelf net. Die doen net wat ze zelf graag willen. Nou, die piramide die brengt die bij zichzelf. Dus die zelf, die eigen denkdorst, die graag worst. Go, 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 go! Ja, kom. Hoe zie je? Los. Los. Zie hem los. Goed zoveel. Knap gedaan. Zie hem. Een aantal dieren zijn hier gewoon uiteindelijk gekomen voor hun rust. De paarden zijn wat ouder en die hoeven niet meer te werken en die mogen gewoon paard zijn. En de honden die ik heb, daar train ik mee. Dat is ook mijn hobby, dat is mijn werk, dat vind ik leuk. En daar is ook alles mee begonnen. Met name met de honden. Ready, steady, go! Er komen hier regelmatig kinderen met een rugzakje. En die hebben op allerlei gebieden begeleiding nodig. En dat kan variëren van structuur tot consequent gedrag proberen aan te leren. En daar zet ik de honden voor in. Maar is het dan een beetje zoals je zo'n hond wat opvoedt, zo voedt hij dan ook een beetje zo'n kind op? Daar komt het wel een beetje op neer. Ik laat dan alleen de kinderen de honden opvoeden. En doordat de kinderen het gedrag van de honden leren zien en daarop leren reageren, zien ze ook wat er bij hunzelf af en toe hier en daar wat misgaat. En kunnen ze daar zelf ook op inspringen. Zo voor veel volwassenen ook wel. Ja hoor, kinderen leren snel en kunnen het uitstekend. En af en toe heb ik wel zo'n volwassen iemand op trainen met gewoon voor de hond. En dan denk ik, nou, het is ook wel leuk voor jezelf. Kipjes. Hier hebben we een kipje. En dat is een kaal kipje. En die komt uit een scharrelschuur. En die heeft een jaar lang daar leuk eieren gelegd. En krijgt nu een tweede kans, om het zo maar te zeggen. In die scharrelschuren zitten er zoveel kippen op elkaar. Dat ze elkaar beginnen kaal te pikken. En zichzelf. En na een jaar ziet het er dus zo uit. Ik ben onderdeel van de stichting. De stichting heet Red een Legkip. En Red een Legkip heeft als doel mensen meer bewust te maken van het feit wat wij deze dieren aandoen. Om iedere dag een eitje te kunnen eten. Maar als je dit zo ziet, eet je nooit weer een ei. Nou, dat is ook de reden waarom we dit aan mensen willen laten zien. Dat mensen zich meer bewust worden van wat we aanrichten. Want ja, het zou ook op een andere manier kunnen. Zo kippies. En ons af hier deze week. Na een week ben we er weer. On dan.